Gewoon stormig waar en rein. Daarna tijdelijk rein. Het begint nog maar zinnen, daarna komt de bewolking en later in de middag en in de jontijd rein. Morgen een paar buien of buikjes, maar snijn nog meer. Dat het een grillige simmer is, dat wisten we al. En Joert, ik hier het zo net verwachten. Voor uw geestelijke zoons had al dat rijnwetter deze simmer net goed west. Elke nien had het roer. Hien we net wat meer zinnen hakken, want van al dat justere waar krijg je net een best zin. Wat voor humeur? Nou, niet goed in ieder geval. Een humeur voor de herfst, hè? Triest. Somber. Ik ben zelf even op vakantie geweest, gelukkig, naar Frankrijk. Maar ik word er niet heel vrolijk van. Als het mooi weer is, dan is het top. Maar als het zo weer is zoals gisteren, dan word ik een beetje sip, chagrijnig. Goedemorgen, GGZ Friesland, locatie Hegeweer Leeuwarden. Het minderwaar is ook te vernemen bij GGZ Friesland. Gewoon mensen zitten al in een jest- of winterdepressie. Bij de GGZ had het dan ook een stik drokker. Dat had voor een pad te krijgen met de economische crisis, maar het waar helpt ook net mooi. Dat vinden wij natuurlijk ook in onze praktijk hier terug. Daarvoor krijgen deze mensen dan ook echt lichttherapie. Om voor te komen dat je zelfs in een depressie raakt, is de oplossing simpel. Er worden enorm veel zonvakanties geboekt last minute. En dat is vanuit ons vak. Het is heel begrijpelijk. Mensen die zoeken dan echt letterlijk de zon op. Dat is een vorm van lichttherapie, zeg ik dan maar. En die paren dat dan ook nog, deze therapie, dan ook nog aan een prettige vakantie in het buitenland. Voor de jongen die net meer op vakantie gaan, bloot het hoopje op een mooie naaisimmer.